Heren, voordat we weer aan de slag gaan, wou ik even een kort evaluatiegesprekje. Ja, Peetje, wat wou je daarmee zeggen? Wat? Een evolutiegesprekje? Ja. De theorie van Darwin? Nee, u bent hier nou 2,5 jaar. Ben je zeg met uitzenden van... U doet een ovulatiegesprekje? Nee. 2,5 jaar bezig. Ja, en waar wil je het over hebben, Peetje? De minieme klandizie die ik had, is gedecimeerd. Maar daar tegenover staat de nogal in de papieren lopende consumptie van Toon en mij. Ja, maar dat is inderdaad precies het probleem. Het is alleen nog in de papieren, maar ik heb dus... Wij komen toch gewoon elke week? Je ziet ons toch altijd? Wij gaan jij... Meneer Van Eersel. En vertrouw je ons niet dan? Meneer Van Eersel. Wij zijn heus goed voor onze handtekening, hoor. Meneer Van Eersel. Ja, Beek. Op de zogenaamde lat. Ja, Beek. Staat inmiddels een... lief sommetje. Ja, dat wil ik wel aannemen, Beeks. Van een kleine 23.000 euro aan consumptie. En ik zou toch zo spoedig mogelijk dit bedrag contant in het handje hebben. Ja, maar wacht nou eens even. Ho, ho, ho. Dit is natuurlijk een geweldige reclame voor jouw zaak... dat wij vanuit jouw zaak Radio Bergijk doen. Ik zeg net dat het blijkbaar niet zo'n reclame is. Want waar ik vroeger nog wel eens 10 of 11 gasten had... is dat nu heel zelden 1. Ja, maar wacht eens even, Beeks. Dat moet je gewoon nog even de tijd geven. Hè? Dat moet zich een beetje rondpraten. We zijn er pas 2,5 jaar bezig. Ja, maar... En dan op een gegeven moment, dan krijg jij je klandizie in. Maar dan vind ik het heel, vind ik nogal flauw dat je ons nu begint te wijzen op het feit dat wij het een en ander op de lat zouden hebben staan. En we zouden dat gewoon met elkaar verrekenen. Dat zouden we wegstrepen tegen elkaar. Jij meer klanten en wij bij jou de consumpties. Maar ik heb niet meer klanten. Ik heb er juist veel minder. Nee, maar dat ligt niet aan ons. Ja... Dan doe je blijkbaar buiten Radio Bergijk om. Iets niet goed in je zaak. Ik ben bang dat ik een aantal potige vrienden zal moeten inroepen... om in ieder geval het openstaande bedrag van u te kunnen vorderen. Nou, dan moet je je best doen, Beeks. Maar ik vind het bijzonder flauw dat je net nu... Tatje, ik ben helemaal uit mijn hum. Tatje, wat gaan we doen? Landsbreekrubriek. Wilt u een lans breken? Voor deze of gene? Dit of dat? Of zus of zo? Breek hem dan hier. In de Landsbreekrubriek van Radio Bergijk. De Landsbreekrubriek. Hallo! Hier Klaas Groot. Ik wou graag een lans breken voor Fit Club De Paal. Die organiseert immers open dagen voor senioren. Want veel senioren hebben nog nooit een fitnesscentrum van binnen gezien. Misschien omdat ze zich daar niet zo thuis voelen. Fit Club De Paal doet er wat aan. Kom iedere dag om 6:30 ochtend naar Fit Club De Paal. Hallo, Fit Club De Paal. Hoorij, Fit Club, de hart in jouw dokers. Hoorij.
Fitclub, de natte grot. Vooruit! Fitclub, de droge voet. Vooruit! Fitclub, de flapboek. Met de opzomming van deze namen hoop ik ook de ouderen te wijzen op het bestaan van Fitclub de Paal. Met de afloop. Onbekommerd. Kijkbanger. Gezellig. Senioren, kijkbanger. Tot zover de gebroken land. Attentie. Attentie, attentie. Belangrijk. Important. Pen en papier. Noteren. Radio Bergijk verhuist naar een ander tijdstip. Gaat naar etenstijd. Vanaf volgende week. Radio Bergijk. Elke zaterdagavond om 6:30. Op deze zender. Radio Bergijk. Het radiostation voor Bergijk. Goeiedag, dames en heren. Ja, we onderbreken even de uitzending. Huh? Nou ja, onderbreken. Ja, het is schokkend. Ik hoop dat u allemaal goed luistert. Want wat er nu ons te wachten staat, is verschrikkelijk. Wat u als luisteraar te wachten staat, ja, maar is ronduit... Dat hebben jullie natuurlijk gewoon helemaal zelf op je nek gehaald. Hè? Ik bedoel, dat gaat nou meneer niet Perenboom, een beetje... Meneer Perenboom, mag ik even... tegenover mij zit meneer Perenboom. Die is niet van hier, maar dat hoorde u misschien al. Er is iets verschrikkelijks gebeurd. We hebben een gerechtelijk dwangbevel in de bus gekregen. Nou ja, Beeks kreeg het in de bus. Daarin worden wij gemaand met allerlei stempels en handtekeningen dat Radio Bergijk zijn naam moet veranderen, omdat wij te veel lijken op de naam van een club die al veel langer bestaat. En precies. Van die club is meneer Perenboom. De kwestie is eigenlijk te belachelijk voor woorden. Ik word er nu al bijna hels van. Nee, dat zijn wij dan. Dat zijn wij al een tijdje, hoor. Nou goed, u heeft een club van bergeigenaars. Juist. Ja, en ik... Dat is mevrouw Perenboom. Zo, ik ben er ook lid van. Ja, goeiedag, mevrouw Perenboom. Ja. Wat zeg u? Hij zegt... Ik versta dat niet. Wat zegt u? Ik vind het heel moeilijk, want ik kom van een hele andere... deel van kan je nou maar even rustig drinken. Dat is mevrouw Perenboom. Nee, ik heb helemaal geen dorst. Nou, dan drink je niet. Nee, dat gaat allemaal van uw tijd af, hoor. Ik heb helemaal geen dorst, dus ik hoef ook niks te drinken. Dan drink je toch niet? Nee, ik drink toch ook niks? We gaan dat niet hier net zo doen als thuis, hoor. Okay. Hey joh, wat zit jij nou, joh? Ik zit toch eigenlijk... Je probeert even met mij te praten. Ja, dat begrijp ik wel. Dit is een belangrijke kwestie. We hebben onze hele programmering om moeten gooien, want we hebben hem van stempels en handtekeningen voorzien dwangbevel gekregen. Wij moeten binnen een week onze naam veranderen. Dat zou ik Radio zeggen. Bergijk, voor en door Bergijkenaars, is niet langer toegestaan. Nee. En dat wordt ons aangedaan door... Je hebt jezelf aangedaan. Wij waren er al heel erg lang. Ja, u heeft een club van Bergijkenaars. 25 jaar lang al. En we hebben een radiostation voor alle Bergijkenaars om naar te luisteren. En wat ik zeg, ik een huis heb, al heel lang, hè, in een bepaalde wijk waar ik woon, al heel lang. Lydia. En dat ik daar een huis heb met een hele grote berg, waar ik ontzettend blij mee ben. Hè, want berg maakt je sterk. Lydia. En sterk maakt een berg. Ja, Lydia, en daar ben ik al heel lang hartstikke gelukkig mee. Lydia. Goed, precies. En nou gaan we het even over de kwestie hebben. Nu is de kwestie dat u heeft een radiostation voor bergeigenaars. Juist. En dat is voor alle mensen met een berg. En die vereniging bestaat al heel lang. Juist. En die mensen zetten nu soms nietsvermoedend Radio Bergijk aan. Juist. Voor en door bergeigenaars. Juist. En die voelen zich dan bekocht. Juist. Want ze denken... Wij komt geen berg in voor. Nee, wij willen luisteren naar het radiostation voor en door bergeigenaars. Ja, met de laatste nieuwtjes en wetenswaardigheden over de berg. Precies. En nu heeft u dat al tot een rechtszaak. Nee hoor, wat krijg je? Gemeenteberichten... Ten einde van de God in Brabant. Nou ja, daar zit je dus mooi. Want je hebt je pen en papier al klaar liggen om de nieuwtjes en de wetenswaardigheden over de berg van het seizoen op te noteren. Maar je zit te luisteren en je wacht. Het gaat overal over. Het gaat echt overal over, maar niet over een berg. En dan zit je dus als bergeigenaar. Dus mooi met je handen in het haar. En dan kun je daarna, ja, wat moet je dan? Dus die mensen zijn overstuur. Dus wij raakten overstuur. En het is... Dus wij naar de notaris, ja? Nou, de notaris, mede ondertekend, rechter erbij.
En het is heel duidelijk, jullie moeten je naam veranderen. Maar wacht even. Want het is toch een beetje, vind ik, als Peer van Eerste, de dictatuur van de meerderheid. Want u heeft een grote vereniging. Ja, er zijn namelijk 1,5 miljoen mensen in Nederland die met een berk. Ja, die hebben dan... Dan hebben ze soms wel 2 of 3, hoor, ja, berken. Dan zie je dat er dan iemand 1 berk hebt. Maar dat zijn dus 1,5 miljoen berkeigenaars. Juist. En die hebben die vereniging, die hebben dat radiostation. Al heel lang. En wij zijn hier maar met een kleine kern van zo'n 35.000 berkeigenaars. Ja. Met een radiostation. Ja. Maar vindt u het nou niet flauw dat u ons als kleine gemeenschap... Wij kunnen geen notaris betalen, wij kunnen niet naar de rechter, daar hebben wij geen geld voor. Nou, wij zijn berkeigenaars. Dat zou je wel aan jezelf te danken hebben. Ja, maar wat wou ik nou precies kunnen we zeggen? Nou... Dan kunnen wij als een ander groot worden. Lydia. Dan kan die toch niks aan doen dan een ander klein blijft. Lydia. Dat jij klein blijft, dat hoeft toch niet te betekenen dat wij klein moeten blijven? Lydia. Nee, wij zijn groot. En dan zijn we blij. Lydia, drink even wat. Nee, maar het gaat er toch om dat je groot wordt in je leven? He, dat je zo groot wordt als een boom. Dat je je wortels... Ja. Kunt u een vrouw uitzetten? Lydia. Kijk, ik bedoel... Kijk, u bent met zoveel. Ja. Kunt u dan niet uw naam veranderen? Nee, wij hebben het eerste recht. Er zijn, wat u al zegt, 1,5 miljoen mensen... die als het ware leunen op onze uitzendingen... om hun omgang met hun berk of berken gezond te houden. Nou, dan stemmen ze af. En we krijgen ze... Radio Bergijk. Ja, en dat is dus niet de bedoeling. En dat is voor en door Bergijkenaren. Ja, terwijl wij... Radio maken voor en door Bergijkenaren. Juist. Dus, het is heel eenvoudig. Jullie veranderen je naam. Of er zwaait wat. Zo is dat. Ja, er staat een behoorlijk... En dan gaat er ook wel wat zwaaien ook, hoor. Hey. Lydia. Ja, ik mag toch wel gewoon... Ik ben het ook met je eens. Nou dan. Meneer Peerboom, kunt u uw vrouw uitzetten? Ik zal mijn best doen. Lydia. Maar ik dacht, kunnen we nou niet elkaar in het midden ontmoeten? Wat is dat dan? Dat u... Uw naam voor de helft, dat u uw naam voor de helft verandert. Nou, dan heten jullie voortaan Radio. En wij heten Berkeigenaar. Nou, misschien kunnen we... Is dat een goed voorstel? Ons helder. Jullie zijn Radio. En wij zijn voor de Berkeigenaar. Zo, dat vind ik leuk, joh. Daar, hier moet ik nou ontzettend om lachen. Meneer Peerboom, kunt u uw vrouw uitzetten? Dat vind ik een hele leuke oplossing. Lydia. Dan word ik tot hij is toch wel ook een grappige man, hè? Wat is het een geinige vent, hè? Ja, Lydia. Dat vind ik nou zo leuk. Mevrouw Peerboom. Vind ik echt leuk. Nou, leuk, ik wou u hartelijk danken. Het laatste is hierover nog niet gezegd. Jawel. Dit is de twee woordvoerders van... is het laatste gezegd. Van de Vereniging voor Berkeigenaren. Hey. Wij gaan het je anders doen. Nee. Lydia. Reclame! Tijd voor reclame! Reclame! Dit is de stem van Van der Sande Antennebouw. De parole is vast op satelliet. Voor al uw antennes, masten en satellietontvangst. Dus, voor al uw antennes, masten en satellietontvangst. Dus, voor antennes, masten en satellietontvangst. Naar Van der Sande Antennebouw. Videotheek Theo van Deurzen. Gespecialiseerd in extreem onnodig harde, illegale, Japanse, kinderbestiale, boekakenporno. 2 halen, 1 betalen. Videotheek Theo van Deurzen. Voor al uw feesten en partijen. Personeel van Molle Mentaal BV wenst Gerrit Molle en familie veel sterkte toe met het verlies van zijn echtgenote Annie. Molle Mentaal BV.
Bij inlevering van deze reclame krijgt u tot 10% gratis artikelen bij de aanschaf van afrasteringsmaterialen, zoals elektrische afrasteringen voor paarden, koeien, schapen, honden, vijvers, mammoetskelters, traptractors, bezems, rugspuiten, kinderopvang, houtindustrie, parttime secretaresse, streekmuseum De Achtzaligheden, trouwringenshow, kleurenfilms, zangkoor zonder dirigent en de cateringmedewerkers. Dus, wilt u daar elektrische afrasteringen voor? Dan kan dat bij ons, Koppens. En dus, bij inlevering van deze reclame, 10% gratis artikelen. Koppens. En dan nu, de Radio Bergijk radioreportage op de radio. Oké, goeiedag, dames en heren. Ja, dit is... U hoort allerlei hekwerken en sloten achter mij. Ook voor mij is een hekwerk. U hoort het natuurlijk al, we zijn in de TBS-inrichting Bergijk. Dat is natuurlijk een bloeiende TBS-inrichting met heel veel klanditie, ook vanuit binnen de gemeentegrenzen. En wij zijn hier, want er is een TBS-gestelde, die had ons een brief gestuurd, die zegt, ja, maar... Het komt in wezen omdat ik een goed motto heb. Ik heb het allemaal met de beste bedoelingen gedaan. En nou, voordat we je gaan vertellen wie jij bent, zeg nog even je motto. Mijn motto is, een kind krijgen gun je elke vrouw. Nou, dat is op zich natuurlijk een lovenswaardig streven. Ja, maar dan gun je toch elke vrouw dat ze een kind kan krijgen? Ja. Ongeacht leeftijd of gewicht of uiterlijk. Goed, nou ja, uit privacyoverwegingen zeggen we niet hoe je heet. Kijk, op de radio kan je niet zo'n zwart balkje over je ogen doen. Nee. Maar jij bent TBS-gestelde, want jij hebt hoeveel verkrachtingen op je naam staan? 133. Ja, en hoeveel kinderen zijn eruit geboren? 82. En, want jouw motto is? Een kind krijgen kun je elke vrouw, ongeacht leeftijd, gewicht of uiterlijk. Maar waarom vond jij jouw methode het beste om het zonder te vragen gewoon de vrouw te bevruchten? Ja, maar kijk, een kind krijgen, dat gun je elke vrouw. En als je iets gunt, dan ga je niet staan wachten tot iemand zegt, mag ik alsjeblieft? Want je gunt het iemand, dus dan geef je het. Dus jij gunde ze een kind, je nam ze mee naar je huis, je bond ze een maand vast... Ja. En dan wachtte je tot de ijsprong daar was. Ja. Want dan is het raak. Want dan tand ik urine af en dan kon je zien wanneer die ijsprong plaatsvindt. En dan wist je dat je raak schoot? Dan wist ik dat je raak schoot. Ja, en die 82 kinderen, komen die jou opzoeken hier in de TBS? Nee. Nee? Nee, maar daar gaat het ook niet om, want ik gunde het een vrouw. Ach, dat is het. Het gaat niet voor mij, ik hoef geen kind. Ik kan mij niet schelen dat ze kapot valt, maar ik gun het wel elke vrouw. Ongeacht leeftijd, gewicht of uiterlijk. En dan voorzie jij, vind jij daarmee een behoefte? Ja, dat is een gulheid, mijnerzijds. Wat ga jij nou doen als je volgende week vrijkomt? Verkrachten! Want jouw motto is? Een kind krijgen kun je elke vrouw, ondanks, ongeacht, leeftijd, uiterlijk of gewicht. Goed, nou, tot zover deze reportage. Over iemand die met zijn goede daden in een TBS-kliniek zit, maar volgende week vrijkomt. Ja. En dan gewoon weer door Bergijk loopt. Ja. En we zeggen niet hoe die heet, want het is privacy natuurlijk. Precies. Oké, dankjewel. Graag gedaan. En vrouwen opgelet. Ik gun jullie allemaal een kind! Dag! Dag! Uitgaan. Tips. Over uitgaan. Volgende week in de feestfabriek van Bergijk. Keihard erotisch geil paaldansen. Keihard geil erotisch pornografisch paaldansen is altijd leuk als je ervan houdt. Ja. Maar niet je kinderen meenemen. Als je je kinderen mee wil nemen, kun je beter naar iets anders gaan. Bijvoorbeeld naar de nieuwe show van Flaffel, Flappie en Snuf. Maar dat is niet volgende week in de feestfabriek van Bergijk. Want dan hebben we keihard pornografisch geil erotisch paaldansen. Altijd leuk als je ervan houdt. Eruit in Bergijk. Blijf in Bergijk.
Let op. Attentie. Belangrijk bericht. Ja. Radio Bergijk. Ja. Wordt vanaf 9 september 2006... Ja, wacht. Uitgezonden. Even. Ja. Om 6:30 s'avonds. Op deze zender. Goeiedag, dit is Peer van Eersel. U bent van beroep omroeper. Ja. En als er iets te melden is, dan doet u dat meestal? Meestal doe ik dat. En bereidt u zich daar op voor en op welke manier? Ik schrijf mijn teksten tot in de puntjes uit. En die draagt u dan voor? Die draag ik voor, zodat de mededelingen helder overkomen. Ja, want het is een verantwoord beroep. Ik bedoel, het is niet niks wat ze u te melden geven. Nee. En kan men u inhuren? Doet u ook, als ik zeg, ja, u heeft een gezaghebbende stem. Kan ik ook mijn product door u laten aanprijzen? Of zegt u nee, dat doe ik niet? Dat doe ik ook. Ach, dus als ik een slager ben en ik zeg, mijn carbonades zijn in de aanbieding. Hoe zou u dat dan zeggen? Belangrijke mededeling. Important. Pen en papier. Noteren. Vanaf 9 september 2006 zijn de carbonades in de aanbieding. En Radio Bergijk gaat naar etenstijd. Vanaf 9 september 2006. Radio Bergijk. Elke zaterdagavond om 6:30. Op deze zender. Want dat zegt u er altijd bij. Dat is uw handtekening, zal ik maar zeggen. Ja. Dus waar u ook staat om te roepen, dat moet er altijd bij. Tot 9 september. Ach, en dan komt er weer iets nieuws als... Ja, dan komt er een andere datum. Ach, nou, vriendelijk bedankt. Ja, is misschien een mooi moment om even... een belangrijke mededeling te precies. Doen. Precies. Want let op. Attentie, belangrijk. Radio Bergijk verhuist naar een ander tijdstip. Radio Bergijk verhuist naar zaterdagavond om 6:30 op deze zender. Heeft u dat genoteerd? Zo niet. Heeft u een paracetamol voor mij? Of twee? Kan ik hier ergens gaan liggen? Kan het licht gedimd worden? Is er een emmer? Zijn er twee emmers? Kan iemand een draagbaar toilet voor mij halen? Ik word gek. Ik word knettergek. Ik hoor stemmen in mijn hoofd. Ik zie een onweer achter mijn oogleden. Staat er iemand met een klopboor vlak bij mijn oren te werken? Falderalderieren. Falderaldera. Overal. Overal. Waar de meisjes zijn, daar is het bal. Heeft u nog meer paracetamol? Kan iemand mij een mooi sprookje voorlezen? Mag ik hier huilen? La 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 la
Bum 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 b